Zeker in het wetter in. Hé, met de aanloop. Even heen met de aanloop. Ja. Een week of 4 terug. Ja. Toen zijn we er verder op gesprongen. Maar toen zat het nog om het vriespunt. Maar op zich is het nu best te doen. Ah jongens, dat was het al. De hengende beurt is niet zo groot meer. Heerlijk. Ik zit nu 50, maar het viel nog net zo. Mooi, ik zet een klein beetje on, man. We hebben hier koud. Ja, doe maar. Ja. Oké, dankjewel hè. Hoi. Ja, ongelooflijk. Wat een actie al je. Nou, was meer acties zien en meer beleven van mijn vlogpraktijken. Abonneer je dan. En vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan in en doe maar mee.